Limburg is de fietsprovincie bij uitstek. Tijdens de wintermaanden is het onderhoud van het fietsroutenetwerk een belangrijke taak. 2 keer per jaar minstens krijgen zij een onderhoudsbeurt. Dat wil zeggen dat ze worden afgewassen. En dat wordt ook gecontroleerd of ze nog in orde zijn, of er geen vandalisme is gebeurd. En ook als er natuurlijk meldingen binnenkomen, want dat gebeurt eigenlijk dagelijks, of de fietspeters en meters die verantwoordelijk zijn voor een route van het fietsroutenetwerk, geven meldingen door en die worden door ons heel snel opgelost. Ook het uitzetten van nieuwe fietsroutes gebeurt door dit team van de provincie Limburg. Binnenkort verschijnt een nieuwe fietskaart. En dat houdt in dat er 65 nieuwe knooppunten bij komen, dus dat betekent heel wat werk. Nieuwe palen, nieuwe borden en aanpassen van de knooppunten in alle richtingen. Dat zijn eigenlijk X-Y-coördinaten, dat zijn Lambert-coördinaten die de exacte locatie van de paal weergeeft. 275. 275. I203. Het kan dus zijn dat een toerist iets tegenkomt en er is geen herkenningspunt, geen straatnaam. En dan zal de verantwoordelijke van de hulpdienst ook vragen naar die cijfercode, zodanig dat ze exact weten waar die persoon zich bevindt en dat de hulp direct kan geboden worden. Voilà, die is ook weer klaar. Een goed en veilig fietsverkeer naar het werk of school is een andere belangrijke taak waarbij het provinciebestuur de lokale besturen ondersteunt. Als provinciebestuur hebben wij in eerste instantie een bovenlokaal functioneel fietsroutenetwerk uitgetekend samen met Vlaanderen. Met de bedoeling om de woon-werk, woon-winkel, woon-schoolverplaatsingen, om die vlot te kunnen laten verlopen met de fiets. En onze bedoeling is om comfortabele, veilige fietspaden aan te leggen op dat bovenlokaal netwerk. Here comes that rainy day feeling again. Naast de aanleg van nieuwe en goede fietspaden wil het provinciebestuur ook het woon-werkverkeer per fiets promoten. Wat blijkt uit de mobiliteitscijfers dat heel wat mensen op een relatief korte afstand van hun werk wonen. Voorlopig nog de auto gebruiken in heel veel gevallen, maar je kan dat perfect met de fiets doen. Dat is ten eerste gezond en ten tweede je bespaart toch heel wat op je benzinekosten. Ook voor het schoolverkeer geldt eigenlijk hetzelfde. Heel wat ouders gaan met de auto naar het werk, nemen ondertussen de kinderen mee, maar zouden een perfecte combinatie kunnen maken in heel veel gevallen door gewoon de fiets te gebruiken en op die manier ook kinderen te leren fietsen in het verkeer. Een veilig schoolverkeer is een van de prioriteiten van het provinciebestuur, maar er is meer. De provincie organiseert voor de 7e keer op rij een provinciale opleiding voor gemachtigde opzichters. Zij ondersteunt zo de gemeente en ontlast de politie in haar taak om de verkeersveiligheid te verhogen op plaatsen waar veel fietsers en voetgangers samenkomen, bijvoorbeeld hier in de directe schoolomgeving. De provincie biedt de opleiding en de uitrusting gratis aan. Door de samenwerking met en door de ondersteuning van de gemeentes onderneemt het provinciebestuur acties om het leven van de Limburgers te verbeteren.